Ien iepenbieren laadpeel op Schiermonnikoog. Het is nevens de gemeente van het eiland net volle. En daarom moet er verroring in komen. De gemeente organiseerde hiervoor een zogenoemde laadpalensafari. Te jaren met de bewoners van het eiland in gesprek over wat de peelen komen matten. Bij deze laadpaalbordjes hebben we een QR-code laten plaatsen. En als je die volgt, dan kom je bij een mooie vragenlijst van de gemeente Schiermonnikoog. En wat we daarmee willen doen, is we willen heel graag inventariseren bij onze inwoners, maar ook bij onze bedrijven. Of zij denken nu al een laadpaal nodig te hebben, of ze vinden dat die hier op de goede plek staat. Om te kijken of ze denken dat ze in de toekomst laadpalen nodig hebben. Of dat ze bijvoorbeeld gebruik willen maken van deelvervoer en dan het liefst elektrisch deelvervoer. Op Schiermonnikoog rieden net een soort bewoners elektrisch. In tegenstelling tot de bedrijven. De pizzeria, bussen en taxis rieden al langere tijd elektrisch. En joggen dan ook positief naar het plan. Ja, ik vind het een goed idee, want iedereen heeft daardoor meer de kans om elektrisch te gaan rijden. Want met één laadpaal of twee laadpalen, ja, dan moet iedereen om de beurt wachten totdat er een laadpaal vrij is. Dat lijkt me niet zo. Ja, we hebben wel een aantal keer gehad dat we gewoon niet konden laden omdat er daar een auto stond. En we hier een auto hadden laden en daardoor gewoon te weinig kilometers konden rijden met de voertuigen. En daardoor een beste uitdaging hadden om zo'n drukke dag door te komen. De gemeente had een inschatting maken in hoeveel laadpalen er nodig binnen. Ze hadden daarbij ook rekening met het feit dat er van 2034 al geen verbaningsmotors meer maken worden maaien. Die inschatting maken we niet voor dit jaar, maar die maken we voor 2030 pak een beet. Dan denken we ongeveer 9 tot 11 laadpalen nodig te hebben. Dit jaar gaan we we hebben er nu 1 en we merken dat dat soms wel een klein beetje te weinig is. Dus dit jaar gaan we 2 laadpalen bijplaatsen. Ik vind het een uitstekende zaak. We moeten elektrisch op het eiland veel meer gaan invoeren. En dat heeft ook te maken met het project aardgasvrij. Dus wat dat betreft komt het heel goed uit dat we meer elektriciteit kunnen invoeren in de automobielen.